maanden zijn twee vrouwen bemiddels, voor de mos nog altijd opvloeit. Met een stijl die bleef scholen, dus de schip ligt verhouden, de vrouw dus op het niet goed. Dus zit ze vast als je kieken naar de magen moet wieken, voor zo'n 300 dat ik te zien. We kunnen een wat gevierd aan het mos in gevierd, en voor de politie schoofies zien. Maar spreek dan over die gezellige zuiden, wat het vis op het friethof is, en het gasje zo lekker is. Maar spreek dan boete, wat in het doze route, ligt om het Baanse kant, maar toch een beter land. Zo'n Mikkelings de Hazel en maar het signaal, dat moet dan nog opgesteld stond. Dit was gelovend voor opsteken en iedere net, dit was de grondsteek, is het gedood. Toen moet ze rubbers op eten en geteken vergeet, dit moet gaan weer hier verplaatsen.